Deze podcast is mede mogelijk gemaakt door Media Raven en Garage Eddie van Wontergem. Welkom bij Blue White Breakdown, een podcast gemaakt door Buffalo's voor Buffalo's. Vandaag een nieuwe aflevering, de voorlaatste van het seizoen. Het is allemaal op het einde aan het komen. We weten ondertussen tegen wie de barragewedstrijd moeten spelen. Maar vandaag zitten we opnieuw samen met mensen van enkel het vaste BBB-team. Dat is echt een tijdje geleden. Welkom Jentel. Dankjewel. Welkom Cedric. Hallo. Welkom Seppe. Okay. Jongens, hoe was jullie weekend? Gewoon voetbal en voor de rest werk voor school. Oh, ja. De rival is kampioen geworden, dus dat is iets minder. Maar ik heb ook niet dan. Allee, het is niet dit weekend, maar het is gewoon een leuk verhaal, dus ik zal het vertellen. Ik ben naar Duitsland geweest en we waren daar op ons gemak aan het rijden met de auto. Ah. En we hebben kennis gemaakt met een suïcidaal hert. Dat los, just, maar echt los in onze wagen is gesprongen. Allee, niet letterlijk in de wagen, maar dus we zijn aan het rijden en ineens rustig aan het babbelen. En de dude die rechts van achter zit, roept ineens zo, pas op. En ik hoor gewoon een doffe knal en ik zie zelf niet wat er gebeurt. En Jonas, die aan het rijden was, de maat van mij, die speelt saxofoon. En er kwam er echt... Details. Ik dacht, er kwam een klank uit dat ik dacht dat uit de saxofoon kwam. Dus hij keek naar de bestuurder en dacht van... Zijn hij saxofoon aan het spelen? Nee, echt. Ja, inderdaad. Dat was echt zoiets. Dat kwam eruit. Sorry voor de luisteraars. Maar... En je kijkt dan achter u en je ziet dan zo'n hert schampelen op zijn poten. En heel die auto was kapot. Dit is eigenlijk een triest verhaal om mee te beginnen. Ja, in het midden van Duitsland. En echt in the middle of nowhere. En wij natuurlijk, we zijn allemaal zo toeringbellen. Goeie... Wat zeg je? Toeringbellen. Nee, allee, wij waren zo goede zielen dat we dachten, ah, wie weet kunnen wij dat beest nog redden. Want het leek alsof we enkel zijn achterste poten hadden beschadigd. Hij was zo aan het kruipen naar de zijkant. En, heb je toch gewoon dood gedaan dan om het uit te leven? Nee, tuurlijk niet. Het beest is van zijn eigen dood gegaan. Omdat we het niet, eerst inderdaad dachten we gaan het uit zijn lijden verlossen. Maar dan vluchten het bos in. Dus dan dachten we, we moeten dat beest nu gaan zoeken in het bos. Want we hadden de politie gebeld, maar dat was een feestdag. Dus die kwamen pas 2 uur later, die Duitse politie. Als Oktoberfest zeker. Ja, het zou kunnen. In, wat was het, mei? Maar dus wij dat bos in gaan zoeken achter dat hert. We vonden dat dan niet direct. We hebben dat dan uiteindelijk gevonden. Het was dood. Dus we moesten dat zelf niet... Rest in peace, hert. Inderdaad. Ja, en dat is ook echt... Dus, ik bel mijn maten. Dus we hebben letterlijk net tegen 70 per uur een hert gecrashed. Gelukkig heeft Jonas dat niet gezien en heeft hij gewoon geremd. Want als hij het gezien had, dat hij misschien ontweken en waren wij beginnen zwalpen of zo. Dus dat kon echt gigantisch veel erger afgelopen zijn. En dan hadden we geen Cedric meer. Ja, inderdaad. Ik bel naar Sander, een maat van mij, en ik zeg... Maar Sander is zo de flauwe plezant van de groep, met de woordmopjes altijd. Zijn hij dat niet? Nee. Dat toont ook hoe erg het gesteld is met humor in mijn vriendengroep. Maar, dus ik bel Sander, die in een volle wagen zit, met allemaal ongeruste mensen. Want die hebben ook net maar een foto van een gecrashed auto gezien. En ik zeg hem, Sander, we gaan iets later zijn, want we hebben net een hert aangereden, maar we zijn allemaal in orde. En hij zo, oh, maar dat doet zeer aan mijn hart. En ik dacht, hij komt thuis, het huisje, het eerste dat hij zegt, zeg, my dear condolences. Ja, en hij strijkt met zijn eigen. Hij had daar een uur op zitten nadenken. Ja, dus... En zei, hoe kan ik dat hier in de hoort gaan steken? Sander ligt nu ook dood in een bos. Naast het hart. Jentel, hoe was je weekend? Ja, dat ik zei. Voetbal gekeken, voor de rest werkt voor school. Leuk. Ja. Niks speciaals gedaan. Nee. Darts gekeken? Nee, zo dan niet. Was er darts eigenlijk dit weekend? Of is het Premier League darts terug? Nee, dat was van de week. Oh. Is dat met een eindronde ook? Darts? Dus een soort van seizoen en daarna een eindronde? Een WK, ja. Ah, gewoon WK en EK, oké. WK, is dat dan echt zo dat je voor je land speelt? Of is dat gewoon wereldkampioenschap voor mezelf, als in? Ja. Ja, okay. Ik ging gewoon vragen of dat er ook een halvering van de punten was. Met nee. Een play-off dus. het is iets Seppe? Anders. Ook niet heel speciaal, maar wel. Weer voetbal gekeken ook. Ja? Ja, gisteren ontknoping aan het voetbal gekeken. Ook Lommel, Kortrijk. Oh, dat was een goede match. Dat was echt leuk om te kijken. Beter dan alle play-off matchen denk ik dat er zijn geweest. Dat was echt top. Mm-hmm. En zaterdag naar het voetbal geweest. Hè. Nice. En jij, jongeman? Hoe was je weekend? Hoeveel materiële zaken heb je nu weer kapot geslaan? Te veel. Nee, ik heb veel geknutseld deze week.
Ik knutsel nogal graag in mijn vrije tijd. Ik heb nog een keer mee naar mijn voetbaltoernooi. Het was 2 jaar geleden. De ultra dat knutselt. Geniaal. Knutselsmurf. Smurf, jongen. Dat is 2 meter, die jongen. Als hij blauw ziet van die rook, hè. Van die... Ik heb nog een keer mee naar mijn voetbaltoernooi. Dat is 2 jaar geleden dat ik gekieperd heb. Dus het was wel een beetje grappig. We zijn eerst geworden als je om een keer telt. Dat is ook al genoeg. Ja. En voor de rest, ja, voetbal gekeken. Wat doe je anders? Studeren, werken voor school. Ja. Relaties opbouwen met familieleden of anderen. Is dat de moeite waard om te zeggen studeren? Als we niks anders gedaan hebben. Kijk, ja. Cedric, wat is de planning? De planning is... we gaan beginnen met de nabeschouwing op de wedstrijd tegen Sint-Truiden, die vol stond van de symboliek en mooie momenten. Oh. Daarna gaan we... ga ik gewoon 2 woorden droppen en gaan we het over die woorden hebben. Dat woorden kan heel of lang zinnen. Of heel kort zijn. We zullen het dan wel zien. Daarna hebben we Wie is Wattas? 1 voor jullie en 1 voor de fans. Heb ik een quizvraag... en daarna de voorbeschouwing op de laatste wedstrijd van het seizoen tegen Genk, ja. Op Genk. Het was snel. Dus beginnen met nabeschouwing. Traditioneel doen we altijd een man van de match of gewoon een speler of een moment dat we willen belichten. Jentel, wat was voor u dat moment of die speler? Gewoon, man van de match was volgens mij, voor mij toch Matthias Fernandez Pardo. Mm-hmm. Toch was weer een goal, weer een assist. Had er eigenlijk meer kunnen maken. Ja, we willen ons bij deze excuseren aan de duiven die op het dak zaten in de Planet Group Arena. Sorry dat jullie huis aan flarden is geschoten. Het was wel echt los. Maar het was ook, het was echt, ik weet niet, die fase. En ook bij die fase dat hij... Of nee, niet bij zijn goal, maar bij de goal van Samad. Nee, het was toch bij zijn goal. Dat 2 keer heel slecht uitverdedigd van Sint-Truiden. Ja. Echt dramatisch. Mm-hmm. Dus, goed druk gezet van Sonko, zeker, van die tweede. Gelukkig komt Matte Smets niet naar ons. Ik dacht, het is al vroeg genoeg. Ik ben al depressief en nu ga jij mij nog depressiever maken. Nee, ik zal u een beetje blij maken. Gent is het nog niet opgegeven. Ja, en na de match hebben Hein en Smets ook wel nog met elkaar staan praten. Ja. Allee, mm-hmm. Hein gaat nu wel weg, maar... Mm-hmm. No. Ja, okay, maar we gaan u ook niet gelukkig maken, want anders ga je gelijk van de winter zitten. Nee, inderdaad. Ik dacht dat kwam. Ik vond die zeer goed. Ik was eigenlijk... het was gewoon een mooie match, omdat dat was ook... Allee, Sint-Truiden is ook gewoon een goede ploeg. Ja, zeker. Die spelen leuk voetbal, was plezant zeker om aan te kijken. Zeker de eerste helft. Ja. Ze waren beter en ze moesten in de kool altijd op voorsprong komen, als ze een beetje efficiënt zijn. Mm-hmm. Het ging zo wel op en af, zo die eerste helft. Maar het was dan toch Sint-Truiden met toch meer en betere kansen, vooral. Ik was de eerste helft ook op sommige momenten aan het denken van wisselt hier de truikens. Allee, als je vraagt aan iemand die nog nooit voetbal heeft gezien wie is hier de thuisploeg, zouden die Sint-Truiden gezegd hebben. Want die waren op sommige momenten beter en dominanter. Ja, zeker op die linkerflank. Het er Koito en dan die andere daar. Ja, Koito. Ja. Mm-hmm. Het gaat heel snel ook altijd hebben. Ik vind het echt leuk om wat te kijken. Mm-hmm. En ook Mitrovic dan zo'n flater dat ik dacht van. Ja. Wie? Mitrovic. Oh, dat Koito daar mee. Helemaal eens de rug duikt en dan nog groef die gelukkig. Je had ook wel een paar momenten, dat is nu tegen mijn natuur in om Mitrovic te bewieroken, maar dat hij Koito die naar binnen wou komen om te schieten, goed tegenhield. Dus hij heeft hem niet volledig de vrije loop gegeven. En ik was heel de match aan het roepen naar Koito, schiet. Ik denk dat mensen soms dachten dat ik voor zijn trein was. En dan schoot hij een keer in de tweede helft en trok het op niks. Ja. Rita naar mij. Zie je dat hij niet kan schieten? Rita. Hoe is het nog meer? Ze was de tweede helft van het seizoen zeer stil. Ik weet niet waarom. Ik weet wel waarom. Ze heeft gewoon geluisterd naar BUB. Ja, maar... Allee, ik zou willen zeggen, Rita, I love you, maar dat is niet waar. Alleen dat mens. Ik ga niet een hart aanvallen naar een zetel. Maar nee. Ik weet niet waarom dat... Ik daar nu ga op ingaan. ik wou Koita keer eens op de hoofd. Wie was uw man of the match van Gent? Paul Nardi. Voor de 1e minuut dat hij uitzag. Ja. En ook, ik kwam thuis en ik herbekeek de beelden. En dat zie je natuurlijk niet als je zo hoog zit.
Maar de glimlach op zijn gezicht, ja, die dat hij heel de hele tijd had, mooi. Niet wetende of dat hij gaat blijven of niet. Ik hoop van. Ja, ik hoop het. Daar zullen we straks wel nog dieper op ingaan, maar gewoon dat moment was zeer mooi, ook omdat Roef hem opzettelijk buiten schiet. Ja. Wat we nu ook niet het zotste ding aller tijden van moeten maken, maar wel iets moois is. En er waren nog zoveel meerdere spelers die het konden zijn, of iemand aan de zijlijn, of mensen aan de zijlijn, maar ik kies naar die. Seppe. Ik heb niet echt een twaalfde man. Twaalfde. Ik bespreek met jou. Goedemorgen. Bij mij thuis staat er eigenlijk niemand mee aan te moedigen. Ik heb niet echt een man van de match, zou ik zeggen. Maar ik kies de twaalfde man dan. Omdat ik het eigenlijk heel mooi vond hoeveel volk daar was. Ja. Voor een toch echt een match die voor niets meer nodig was. In play-off 2 ook. Na het missen van play-off 1 was er toch bijna 18.000 man, 17.000 man en een beetje. En ik had dat eigenlijk niet echt verwacht ook. Ik vond dat heel mooi dat zoveel volk was, om dan toch hen een mooi afscheid te nemen en voor de geven. En voor de Poitra en de Witte. Dus ik vond dat heel mooi. En ook minuut 29 en minuut 60. Ja. Allee, ik vond dat redelijk impressionant. Dat was wel indrukwekkend. Indrukwekkend. Inderdaad. Ik heb daar wel momenten. Ook proficiat met de tifo, die was heel mooi. Ja, mooi. We hebben ons best gedaan. Mm-hmm. Ik vond het ook wel mooi dat hij er een beetje emotioneel werd. Ja. Dat ik niet eens gezien van. Zeker omdat hij toch wel. Wat we hadden. En ik heb hem nog niet vaak zo gezien. Nee. Hij is wel meestal iemand redelijk cool. Ja. Dat was wel echt mooi. Maar ik zag het wel zo tijdens de minuut 60. Ja. Dat het zo een keer zijn oog stond te wrijven. Zo. Dat is ook zo ik dacht wel zo toen hij naar de dugout van. Waarschijnlijk is hij aan het blijven. Ik heb mij ook echt ziek gelachen als ik die beelden herbekeek. Want die vatten zo goed heen samen. Want je ziet zo de 60ste. Ook die. Daar frustreer ik mij zo aan, die commentatoren, als er zo... Dus minuut 60 begint en die... Ik weet zijn naam niet. Ik vind hem niet zo fantastisch. Maar begint daar zo'n parley af te steken van... Ja, kijk, wauw, minuut 60. Iedereen, de Planet Group Arena gaat recht. Applaus op de handen. Ik laat u even meegenieten. Maar ondertussen in zijn uitleg is het al minuut 60. Is het al seconde 30 van minuut 60. Denk ja, vriend, we hebben het al gemist. Hè. Had gewoon moeten zwijgen. Maar dus dan is er zo'n beeld op Hein. En je ziet inderdaad dat Hein zo... Allee, dus een traantje vat Hein pinkt. Samen, omdat hij pinkt zo een traantje weg. Is zo emotioneel. En dan, zo net voordat de camera wegknipt, ziet hem zo... Molle! Omdat, ik weet niet, iemand had verkeerd druk gezet, of er was iets dat hem niet aanstond. Maar we moeten het beeld herbekijken. Dat is heel grappig. Ik had dat zelf niet gezien. Ja, zijn toespraak achteraf, dat gebeurt niet zoveel. We hebben niet zo goede ervaringen met micro's aan mensen geven. Dus ik dacht, Hein, wat hij begon er over West-Vlaanderen. Ja. Ik dacht, nee. Nee. En dan begon er zo'n paar mensen boete roepen. En ik dacht, nee, stop met boer roepen. Ja, inderdaad. En dan was het eigenlijk En dan, het was een zeer mooie, mooie toespraak. Dat was een mooi afscheid. Zeker. Wat ik wel soms vind, is nu niet enkel op dit moment... Maar nood aan de club dat de muziek na de wedstrijd soms te snel begint te spelen. Ja. Waardoor je de spionkop of de mensen in het stadion in het algemeen, hun gezangen worden gedempt door die muziek, waardoor het sneller afgelopen is, het vieren na de match. Dat vind ik wel zeer spijtig. Of hun gezangen komen niet tot bij ons, of weet ik veel wat. Dus... speel uw Spotify-playlist thuis af. En niet in onze planeet. Wat ik ook echt prachtig vond, was zo'n de wissel van de Poitre. Ja. Met die erehaag. En dat geest in Truiden zo direct mee. Dat was ook wel echt mooi. Je zag Smets naar al zijn spelers. Ja, dat was echt prachtig. Dat is echt mooi gedaan. Ja. Spijtig dat hij niet op pensioen gaat tegen Club Brugge. Dat zou mooi zijn. Ja. Ook wel een goede wedstrijd gespeeld, eigenlijk, de Poitre. Ja. Ja, je dacht wel, hij was zo iets meer gemotiveerd of zo dan anders. Ja. Dat dacht wel. Mm-hmm. Maar het was zo één moment dat ik dacht, dus Brown gaat de flank af. Die niet goed was. Die heel wisselvallig was, vond ik. Van hem ook niet goed. Dat is gewoon, sorry dat ik je onderbreek. Oh, moest je schamen. Oké, begin dan. Ik zal wel mijn koffie drinken. Nee, maar dus Brown gaat de flank af. En je ziet hem zo naar binnen gaan. En de Poitre loopt echt vrij. En je ziet hem zo twijfelen, ze kan passen of niet. En ik denk echt, daar hadden we moeten passen. Ah, dat moment dat Brown schiet. Dan dacht ik ook wel. Allee, je weet dat nu toch ook wel. Dat want hij ging waarschijnlijk gewoon los binnen. Ja. En hij was wel echt vrij. Klopt, ik dacht ook in het stadion. Maar als je de beelden herbekijkt, de Poitre
haakt af voor een 45, terwijl dat ik niet denk dat dat de slimste optie is. Ik denk dat... Allee, want de pas werd moeilijker gemaakt ofzo. Ze verdedigden goed, dus het was op een moment liep hij vrij, compleet ook voor de hand en hij was niet volledig vrij. Wow, op een gegeven moment. Ja, maar ik zal dan vroeger misschien, maar hij haakt dan af en dan verdedigen ze wel goed, terwijl dat, ik dacht toen dat de situatie begon, loopt naar de tweede paal, bal komt naar de tweede paal, daar kunnen ze hem denk ik niet hebben, als die voorzet hard genoeg is. Ja, als hij moet sneller komen, hè, de voorzet. Eigenlijk Leo Brown te lang met de bal aan de voet. Op een gegeven moment, dus hij gaat terug naar achter een beetje. En dan net op dat moment had hij kunnen passen zo. Ja, ja. Dat was altijd beter geweest dan schieten, van zo scherp genoeg. Ik vond, het is niet dat dat de schuld voor mij daar enkel bij Brown. Ik neem hem niet kwalijk of zo, maar dat is gewoon mooi geweest. Mooi geweest als hij nog had scoren. Maar het was wel heel mooi dat hij vorige week twee keer heeft gescoord. Dat was wel echt mooi. Ja. Mm-hmm. En zo mooi op 70 zitten van doelpunten. Ja, dat is ook wel een mooi getal. Ja. Wie is eigenlijk uw man van de match, natuurlijk? Omdat iedereen hier met symboliek bezig is, ga ik er met niet symboliek bezig zijn. Ik ga voor Kandelman. Ik vond hem echt goed. Mm-hmm. Die man iedereen zegt wandelman, maar ik vind die man teleporteert van de ene kant van het veld naar de andere. Dat ziet dan niet, hè? Dat is gelijk Hong, vind ik. Ik vond hem echt weer goed. Ja, ik heb hem wel echt een paar defensieve acties gezien ook. Als ik het... Allee, als mijn geheugen... Jesus Christ. Geheugen. goed genoeg is, ja, dan... je mag dus raden bij hoeveel doelpunten hij betrokken is. Dus goals, assist opgeteld dit seizoen. Kandelman. Alle competities. Alle competities. Of... Ik heb beker en competitie. Dus België gewoon. Europees weet ik niet of dat ik er bij reken. Het zal toch wel zeker 15 zijn of zo? Nee, hij heeft al bijna 8 goals en 8 assisten. Dat is al meer dan... Hij heeft al meer dan 8 goals. Ja, dan is zo betrokken, hè, dus dat is gewoon mee in het spel zitten. Hè. Dus ik weet niet de exacte verdeling tussen goals en assists, maar het is 19. Ja, kijk, voilà. Dat is echt heel veel. Ja, hè. Dat is veel. Hoor. Zeker omdat hij... Ietske later pas in gang is. Zeker, ja. En hij heeft ook niet altijd in de basis staan. Hij ook. Ja. Dus dat is keer ingevallen en uitdruk gescoord ook. Mm-hmm. Charleroi 4 doelpunten. Oh. Ja. En dan daarna ook nog een keer een paar. Maar niet. Ik vond wel dat op middenveld serieus merken dat de Sarre er niet was. Als die er niet is, dat middenveld is echt een heel stuk zwakker. Ja. Mm-hmm. Wel... Maar het had wel zijn andere kwaliteiten, want ik vond dat op de korte ruimte wel echt goed ging. Zeker de tweede helft. Ja, maar het zijn zo die lange crosspassen die de zaak kan versturen, dat niet echt iemand anders kan doen. Je moet niet zo spelen. Nee, dat is gewoon omdat wij daar verliefd op zijn. Ja, maar je moet niet met zo'n ballen spelen. Dat is oké, maar... Ja, maar ik vond dat hij vooral in de eerste helft echt merkte dat met de veld toch wel niet echt wist waar ze moesten lopen precies. En dat ze ook niet op elkaar gespeeld, dat is wel normaal. Ook, ik vind Gerkens, Hong en Kandelman... zijn in mijn ogen allemaal andere type achten of zo. En de Saar is wel echt een 6. Maar Kandelman is een 6, hè. Maar ja, die Kandelman is meer een 6, vind ik. Die is als 6 gehaald, maar die heeft echt nog geen seconde als 6. Ja, functioneert in ons systeem. Dat is waar. Je kunt het eigenlijk moeilijk omschrijven. Hè. Wat echt zijn positie, die loopt zo overal. Box-to-box. Ja, box-to-box. Maar ja... wat moeten we nog zeggen van die match? Jullie vergeten iets. Ja, jullie vergeten nog iets. Oh. Wordt dan Abes geblesseerd? Serieus? Ja, die is toch afgegaan voor mijn blessure met Mokyo. Oh, kan je dat niet zien. En dat was toch wel redelijk verontrustend. Ik heb ook echt niet opgepikt. Helemaal op plaats, toch? Hij inderdaad daar even lag, maar... En hij is dan zo al hinkend van het veld gaan, toch? Mokyo is toch niet opgekomen? Ik denk dat nu ook. Heb ik dat gedroomd? De invallers waren Hiloseger, Nourio, Gambor, Sonko en Ardi. Maar Matana B is er toch afgegaan? Oh nee. Wat? Wat zei hij hier aan het spacen, man? Voor de aflevering, liefste luisteraars, is hij bezig tegen ons dat hij iced teas gaan halen is aan de bar. Ik geloof er niks van. Het zal wel zijn. Matana B is er niet afgaan. Huh? Wat zit hij allemaal te zeven? Maar ik ben echt... Wow, joh, ik dacht echt... Ik zou er bijna 1000 euro op gezet hebben. Dat was, Nee. Okay, we nemen dit ook zeer vroeg op. Dus dat laart veel. Nee, maar Saman zijn goal. Dat wil ik ook even zo gaan. Ja. Die heb ik niet gezien. Ik was bezig met andere dingen. Nee, het was dus een run van Fernando Espardo. Weer zo snel en sierlijk dat hij is. Legde hem eigenlijk achteruit naar Samaze. Hij kapt even naar buiten, gaat terug naar binnen en trapt hem gewoon eigenlijk nog redelijk scherp binnen. Dat was echt als een goede spits afgewerkt. Eigenlijk, ja. Gaat hij weggaan, denk je? Samaze. Maar ik denk wel dat als we switchen naar een viermansverdediging, dat hij
niet meer zo veel spelen, maar oké. Okay. Maar ik denk zelf weggaan, dat niet dat er, like, dat is een heel goede speler in het systeem waar hij, maar denk niet dat hij heel veel interesse of zo heeft van een andere ploeg. Ik denk ook niet dat hij zo naar een andere Belgische ploeg zou gaan, denk ik. Ik zie daar zo een transfer, gelijk Foket of zo Franse, Duitse middenmoot. Ah, ik zou hem naar Nederland zien gaan. Leuk, maar dat moet toch al een topploeg zijn, want je gaat toch niet voor subtop subtop België en naar subtop Nederland. Maar ze gaan Gent niet op verlaten voor een niveau lager, denk ik. Nee, of voor een gelijk niveau. Allee, en dat ik daarom terug ga bij ons. Hoe lang heeft hij nog contract met ons? 2025. Oh ja, dus eigenlijk moet hij nu weg. Als je inderdaad erop wilt cashen, moet hij nu weg. En ik denk dat hij dat ook in een interview, als ik het goed herinner, heeft aangegeven dat hij nog niet weet waar dat zijn toekomst ligt. Begrijpelijk ook. Als dat iemand is die dan een transfer maakt, vind ik dat wel een verdiende transfer los van of dat die geslaagd zou zijn of weet ik veel wat. Inderdaad. Mister Gantoise. En het is ook wel waar dat dat is echt zo wat de heinspeler. En je weet, je weet niet welk systeem Franke, want daar mogen we nu toch wel van uitgaan dat Franke gewoon trainer wordt. Welk systeem dat die gaat spelen of die daar past en of dat hij hem nodig acht voor zijn systeem. Dus het zou wel eens kunnen dat hij vertrekt. Inderdaad. Over Samwaze wil ik wel nog zeggen, die heeft 6 goals dit seizoen. En dat vind ik wel echt straf. Als je, allee, de meeste mensen zijn altijd, ah ja, Brown brengt aanvallend veel meer bij, maar Brown zit niet aan 6 goals. Nee, ik vind dat wel echt... Maar Brown, ik weet niet, die valt wel meer aan of zo, maar ik weet niet. Samwaze is er gewoon op het moment dat hij er moet zijn. Ja. Maar ik denk dat Brown gewoon meer aanvallend, aanvallend brengt in gewoon het spel. Terwijl Samwaze echt meer gewoon dat killer instinct heeft. Ja, ik vind dat wel. Straf, maar Brown komt daar ook misschien minder tot aan. Waar? Dat weet ik niet. Hij trapt toch al dikwijls een keer of heeft dikwijls een keer een voorzet? Ja. Hij heeft ook kans tot scoren, had ze Brown dit jaar. Ja, zeker. Het is misschien ook gewoon dat Samwaze gaat ook al iets langer mee op dat niveau. Die weet misschien iets meer zijn momenten te kiezen. Ja. Dat is denk ik een slimmere speler dan... En toch zou Brown meer waard zijn dan Samwaze. Ja, dat is dat fysieke zee. Allee, of ja, nee, Samwaze die loopt er ook wat af, zeg man. Maar daar ging ik dan daarnet, toen ik u onderbrak, Brown, blijkbaar is er interesse van Lyon, wat ik super grappig vind. Want we hebben speelt voor aan Lyon of zo. Weten, we hebben deze winter, we hebben dat nooit hier op de podcast gebracht, maar we hadden zo het idee van een sketch te doen, omdat we gefrustreerd waren naar bestuur. Dat staat nog steeds op mijn laptop, dat script. En daarin wordt dus de joke gemaakt van, ja, godverdomme, verkoopt Brown anders ook aan Lyon? Wat beter gedaan. En dat blijkt nu zo te zijn. Ja. In die sketch zeiden we ook dat we Bobby Firmino gingen aan. Dat denk ik, dat is misschien weer iets minder waarachtig. Wacht maar. Ja. Heb nu iets gezegd. Nee. Bobby Firmino mag blijven. Ik moet die niet hebben. Maar we zullen doorgaan naar het volgende. Daarvoor kijk ik naar onze ultra, omdat ik weet dat het fantastisch gaat zijn wat hij dan gaat zeggen. Het play-off systeem. Dat is dus het eerste woord wat we gaan bespreken. Het gaat dus, ik ben daar wel voorstander van. Maar ik ben tegenstander van puntenhalvering. Voor mij hetzelfde. Ja. Ja, die zeer kort worden. Ja. Ik zat er dubbeltien. Ook zo... Ik heb nog niet alles gekend aan het play-off systeem met halveren van de punten. En eigenlijk zou Thibaut hier ook moeten zijn, want hij heeft er ook sterke mening over. Hij is er sterk voor. Ik begrijp het ergens wel. Het maakt het allemaal wat iets spannender. Moeten we allemaal wel, weet je, die play-offs is wel het moment dat je echt goed moet zijn. En dan snap ik wel van oké, wie die play-offs wint, is dan de verdiende kampioen. Want hij heeft wel tegen de top 6 als eerste geëindigd. Ja. Maar dan ook weer zo'n situatie, zoals nu Union, staan eigenlijk een heel seizoen op plaats 1. En dan op een paar matchen kun je het eigenlijk al verkloten. Ja. Mm-hmm. Dus dan, ik weet niet, ik zou er wel dubbel stijken moeten meemaken zonder play-offs. Maar mijn redenering erachter is gewoon, je kunt perfect kampioen te worden zonder tegen de top 6 te winnen. Maar door play-off 1, dan wint je eigenlijk uiteindelijk, de kampioen heeft tegen iedereen uiteindelijk wel gewonnen. Want je hebt iedereen voor de top 6 verslaan en iedereen in de top 6. Ja, of toch zo goed als zo. Ja. Ja, ik weet niet. Ik zat dubbel, want gelijk nu met jou. Je kunt dat op een paar matchen eigenlijk
door die puntenhalvering helemaal je seizoen naar de kloten helpen. Maar zonder die puntenhalvering zou het ook gewoon veel te saai zijn en zo niemand kijken naar België. Boah, dat weet ik niet. Dat is echt niet. Dat denk ik echt. Ze hebben dat klassement op Twitter gezet van zonder puntenhalvering en dat was nog steeds bijna even nipt. Er was ook geen... Je geen kampioen zijn, maar al de rest was ook heel nipt. Dus dat is echt niet dat als je de punten niet halveert, dat niet spannend is. Er was ook geen halvering in de relegation playoffs. Je moest gisteren kijken naar Kortrijk-Lommel. Dat was ook gank. Ja, ik heb het niet gezien, maar ik heb zo gevolgd via Flashscore. Ik zag zo 1-0 van, Kortrijk zal wel blijven. Ja, ik zag 1-1 van, een vroege 0-1 was het. Of 0-1. Dus dat is 1-1 in totaal, omdat Kortrijk is. Juist, ja, dat was het. Hattrick Thierry Ambrose. Ja, dat was 4-2 was het geworden, zeker? Of niet? Heb daar een Kangwa lopen, die was echt gisteren supergoed. Maar die is al iets te oud voor, denk ik, echt een stap naar misschien Gent te nemen. Die is 25 al. K3 kan inderdaad. Maar dat was echt een alles of niets match. Dat was echt fantastisch. Ja, dat denk ik wel. Echt voor, dat was. Ja, dat is in de playoff is allemaal zo wat tactisch steekspel de hele tijd. Van, niet te zot doen. Maar dat was echt gewoon, wij moeten hier winnen. En dat was echt mooi. Één match opleveren en dood. Dat was echt mooi. Ja, echt. Ja, mijn mening over de playoffs is. Ik volg jullie, maar dat gaat voor mij. Want wacht, ik zal anders beginnen. Voor mij is. Het is denk ik goed dat Club Brugge kampioen is. Excuseer. Ja, ik weet al wat je gaat zeggen. Ik weet wat je gaat zeggen. Wat ga ik zeggen? Dat de meeste Club Brugge supporters tegen play-offs zijn en dat ze eigenlijk nu dankzij die puntenhalvering kampioen zijn. Tot volgende week. Nee. Dus inderdaad, ik vind het goed dat Club Brugge kampioen is, want het is een van de weinige ploegen die tegen de halvering van de punten is. En... die andere ploegen daar nu al worden doorgepakt, vind ik alleen maar goed. Het is nu gewoon spijtig dat Club Brugge dat doet. Maar, spijtig voor een Gent van. Maar voor mij gaat dat terug naar... Wat is het voor mij fundamentele verschil tussen de competitie en de beker? Mm. Voor mij is een competitie een duurzaamheidsprijs en is de beker een... Zijn momentenprijs. En door die halvering van de punten maak je op het einde de punten doorheen het seizoen minder waard ten opzichte van die in de play-offs. En vind ik, iedereen zegt dat Brugge verdient kampioen is. Dat, voor mij is dat niet per se waar. Mm. Los daarvan. Of dat staat los van dat zij de beste ploeg waren in de play-offs. Ja. Maar ja, dat is wel duidelijk. Maar... Door het, dat duurzaamheidsidee of dat constante idee, dit jaar was de constantste ploeg Union. Die zijn wel met 0 op 12 begonnen aan de play-offs en dat heeft hen genekt. Dus het is ook zeker door hun eigen toedoen hè, dat ze tuurlijk. Het niet hebben gehad. Maar het is gewoon net al, door die halvering van die punten gaat wat jij zegt, zo dat... die uithoudingswedstrijd, zeg maar, had dat een beetje verloren wel. Dus dan snap ik ook wel. Het verlegt... Ja. Union heeft, 3 weken slecht gepresteerd. Mm. Brugge... Met 3 maanden zal ik nog genereus zijn. En wie eindigt er kampioen? Dat gaat een beetje verloren. En ik vind het argument ook van... je moet dat dus proberen uitleggen aan het buitenland. Dat vind ik ook... We hebben niks uit te leggen aan een buitenland. Dus dat is ook niet zo lastig om dat uit te leggen. Ja, inderdaad. Dat is niet heel moeilijk, maar... Alhoewel, als de gemiddelde Brit tegenkomt... Wat zullen het zijn? De voetbalbrit die al bezopen is. Ik zat een keer onlangs op de trein met zo'n Britten en ik had mijn koptelefoon op, maar ik deed alsof dat hij aan stond, maar hij stond niet aan. Hoeveel keer dat zo dat volk... op het einde zijn. Dus, niet normaal. Maar dus ik ben een voorstander van play-offs, maar zonder halvering van de punten. Ik denk dat je nog steeds je spanning daar kunt hebben en je beloont ploegen die consistent doorheen het seizoen presteren. Mm-hmm. Dat is misschien inderdaad nog de beste optie. Brugge dat seizoen wordt, dat kampioen wordt in het seizoen met Deila. Dat is voor mij het moment van het seizoen is zo dat interview met de Kuiper na... ze spelen daar ergens Europees, in Noorwegen of ergens in Scandinavië. En ze verliezen zo weer op het einde, krijgen ze een tegendoelpunt. Maar het is al in de knock-out fase, dus het is tamelijk laat. En die mens die staat daar echt alsof dat net, ik weet niet wat...
een IS-strijder bij zijn bomma is gegaan of zo. Ja. Hey, zijn wereld stond op instorten, precies. Ik vond... Wat een vergelijking. Ja. Allee, ik zocht gewoon iets absurd, maar die was daar echt zo van aangedaan dat ik dacht, maar jongen, toch. Het is maar spelletje, hè. Oké. Zou je er een medelijden mee krijgen? Maar ik, echt waar, ik had er medelijden mee. En Dien, die wint dan... die wordt dan nu kampioen en die moet van mijn part ook opgeroepen worden voor de Rode Duivels. Zijn bomma zal zeer content zijn daarmee. Maar gewoon dat kan, dat je zo consistent slecht kunt zijn doorheen een seizoen. Allee, slecht. Niet top. En dan toch seizoen... nog kampioen kunt worden, dat voelt voor mij verkeerd aan. En het is spannend tot op de laatste speeldag. Dat is waar. Dat is maar ik weet niet, en dat is al 2 jaar op een rij. Ja. Maar ik zou niet direct negatief antwoorden op de vraag of dat zonder puntendeling niet zo is, zoals jij zegt. Want gezegd, het is spannend op de laatste speeldag. Er zijn ook heel veel competities die zonder play-offs spannend zijn op de laatste speeldag. Ja. Er zijn competities in Duitsland waar dat soms al 5 speeldagen op het einde gedaan is. Maar het kan ook gewoon zonder play-offs. Maar ik ben niet per se T-play-offs, maar gelijk dat je zegt, door die puntenhalveringen wordt het misschien nog iets te veel spannend, wat dat misschien ook wel niet de bedoeling kan zijn. Misschien moet gewoon wel de beste ploeg kampioen zijn. De meest consistent. En moet het niet altijd nog heel spannend worden gemaakt. We kunnen anders ook gewoon 3 speeldagen voor het einde alles terug op 0 zetten om het ook spannend te maken. Dat is nu wel een heel overdreven voorbeeld. Maar het is niet altijd gewoon Gent op 1 zetten. Het is een van sport om het altijd heel spannend te maken, denk ik. Gelijk play-offs in een NBA of zo, hè, dat je top 6 en dan begint iedereen gewoon met 0 punten aan de play-offs. Dat kan ook. Dat is zo een andere 4 ploeg en zo half finale, finale. Zo. Ja. Allee, daar ben ik ook al. Zo'n bracket systeem. Dat is ook niet mijn. Of gewoon Engeland. Meerdere bekers en gewoon de competitie laten eindigen na. Ik weet niet. Dat is nog niet. Ik zou het niet zo erg vinden eigenlijk. Ik zou gewoon eens naar Bart Verhagen willen bellen, maar ik heb zijn nummer niet, om te vragen... die zal daar wel een ander antwoord op geven dan bijvoorbeeld Sambaro of weet ik veel wie. Maar waarom zouden fans, buiten het puur sociale dat van ons zelf komt, nog... naar matchen gaan doorheen het seizoen. Waarom zouden zij niet gewoon wachten tot de play-offs? Inderdaad. Inderdaad. Ik snap wat je bedoelt. En wat ik ook echt een nadeel vind aan de play-offs, is dat tegenwoordig, in de tijd dat wij nog play-off 1 speelden, speelden wij soms 6 keer op een jaar tegen de Brugge. Maar echt 6 keer, 2 keer in de beker, 2 keer in play-off 1 en 2 keer in de competitie. Dat verliest aan waarde dan. Dat verliest heel hard aan waarde. Die matchen, dat is dan de slag van Vlaanderen. Maar toch, 6 keer per jaar. Als je dat 6 keer per jaar hebt, is dat niet meer zo'n belangrijke match. Het is precies de middeleeuwen, dat er zo om de 5 bommen op elkaar geklopt werd. Terwijl, als je kijkt naar bijvoorbeeld Engeland of Nederland, de klassieker daar, Feyenoord-Ajax, die matchen... 2 keer per jaar. Dat is echt... Daar kijken ze weken naar uit. Die matchen, dat is... Ja, dat is... En dat is nog zonder uitfans ook. Ja, dat is heel anders dan bij ons. Nu, die topmatch, dat is zo... Allee, het is weer Anderlecht tegen Club Brugge voor de 5e keer van het jaar. Dat is zo, dat vind ik ook echt een serieus nadeel aan de play-offs. Maar ik denk daar niet plots anders over, omdat de 6e keer Gent tegen Brugge zou zijn. Maar als je elk jaar maar 1 keer zou thuisspelen tegen Club Brugge... Ik zou dat altijd, nog altijd hetzelfde denken. Kijk dit jaar naar die thuismatch dat we hadden in de beker tegen Brugge. Ja. Als je dat maar... Dat was toch niet... Ja, ik had nog altijd hetzelfde gevoel. Ik ben niet gaan kijken. Dat had ook echt niet uitverkocht. Dat is toch niet. Het was ook wel echt laat en toen... in het midden van de week ook. Hè. Het was kwart voor 9 om woensdag. Ondanks die factoren zou het volgezeten hebben. Betwijfel ik ook. Mijn redenering als je dat per jaar hebt. Tuurlijk. Kwart voor 9 op een woensdag. En dan? Dat was ergens in januari toch? Hè? Dat was gewoon een schoolweek. Ja, ik had kort erop een examen inderdaad. Ik had Wadden al Brugge gehad, de befaamde Arrivederci Hans match. Ik dacht, gaat beter zijn? Nee. Dat is door u dat we zijn verloren. Ja. Moest jij daar zijn wel. Mag het geloven. Ik zou nog even willen zeggen, ik hoop, bomma van Maxime de Kuyper, dat u het goed staat. Allee, man. Dat was puur een vergelijking. Uw kleinzoon is een zeer goede voetballer. Maar ik kan hem niet af. Fijn dat een boer is. Ik hoop dat hij meegaat naar de Rode Duivels. Zo'n stom hoofd. Een stukje rustig. De bomma is aan het kijken. Ja, kijk. Bomma. Ja. Ik vond het wel grappig dat hij vanochtend... Allee, ik las het vanochtend in de Gazet. Ik ga vieren tot ik niet meer kan spreken. Ik dacht, stop, Braus. Moet dan niet bij hen. Ja, rustig. Ik stel er nu al niet meer van. Allee.
Ik heb ze onder die gelegen. Schrijven ze dat dan ook zo in de krant met, op het West-Vlaamse manier als ze zo een interview doen? Ik ben Gerrit Kallewaard, ik zou wel dat je niet ondertiteld worden. Ja. Maxime de Kuiper, ik zou wel dat ik niet ondertiteld word. Maar ik vind het echt zo'n domme eigenlijk, Maxime de Kuiper. Van al die koffie. Ja. Het zijn drie spelers dat ik echt niet afkom bij Club Brugge. Dat is toch al... ik heb hier net Brugge proberen slaan. Mechelen, Hans van Aken en de Kuiper. Ik ga hem dus opkomen. Van mij moeten twee daarvan mogen mee naar het EK. Zeg je niet Hans van Aken, man. Wie neemde jij... De Saar. Zeg, pas op wat dat zegt. Ja, ik zweet er straks voor mijn hoofd op de borduur. Zeg. Allee, ja. Ja, gewoon Alan Sweeney. Er zijn veel meer goede middenvelders dan De Saar en ja, Van Aken. Maar De Saar verdient het sowieso meer dan Van Aken. Je moet nog mee 26. Die komen daar echt totaal niet bij. Ook ofzo. Ja, toch? Nou, kom op, man. Dit is het einde van BBB. Bedankt om te luisteren, om te kijken. Dit is het einde. BBB komt nooit meer terug. Salut. Er zijn mensen die twijfelen wat de ketelaar mee mag. En nu gaan we zeggen dat Van Aken mee moet. Nee, de ketelaar die moet mee, hè. Ah, ja, tuurlijk, die speelt seizoen van zijn leven. Je zit echt erop. En 26 man, hoor. Je zit daar echt erop aan. Want de ketelaar, dat is geen aploe, hè. Ik zou niet verschieten... Samoase. Roef. Natuurlijk niet. Kaminski heeft de redding van het seizoen gevonden. In de Premier League. Een dubbele save. Voor mij is dat... Eigenlijk vind ik hem... Puur op het seizoen de keeper voor de Rode Duivels. Maar allee, bij de Rode Duivels is zelfs wel echt beter. Dat geeft wel een leuk element voor ons dan Gent-fans, dat het als Cels speelt, het zal denk ik Cels of Kasteel zijn, dat zo, heb toch nog een iets andere band met die speler, omdat hij van Gent komt. Ik weet nog dat de vorige match die niet meer van belang was, maar Cels stond een doel. Ja, en ik heb dan toch extra hoop dat hij het goed doet. Yannick Toelen heeft trouwens gezegd dat hij zelfs een completere doelman vond dan Kalinic. Ja, dus just. Ik heb gelijk. Ik vind Kalinic altijd beter. Okay. Allee, vond hem beter, want die deed niet veel meer. Okay. Zijn er nog dingen die we willen zeggen over play-off of competitie? Nee, want het is om te zeggen over Het enige wat ik wel nog daarover kwijt wil is: stop maar dat om de drie jaar te hervormen. Alsjeblieft, beslis eens gewoon wat ons format is en hou dat voor 10 jaar of zo. Laat de supporters stemmen. Ik lees echt elke week gewoon, we gaan nu toch switchen naar 18 ploegen en play-offs met 4 en dan 3 en dan 2 van tweede klasse. Oh, laat het alsjeblieft. Moeten we daar elke maand iets voor gestudeerd hebben om het nieuwe format te snappen of zo? Doe gewoon nu 6-6 en dan... 6-6 is gewoon ook... Ja. Ik vind ook 6, dat is gewoon hoe dat we play-offs kennen. Laat dat gewoon zo. Ik vond het goed dit jaar. Oké, dat is jammer voor de ploegen die dat play-off 2 spelen. Ja. Maar met 6 hebben we ook meer kansen. Het is wel ergens oneerlijk voor die ploeg die zesde wordt in play-off 1, dat die geen Europees speelt. Ik vind dat nu wel niet. Als je kijkt naar wat Antwerpen daar niet in play-off 1, dat is gewoon Het is gewoon onlogisch. Maar oké, wij moeten ook wel winnen tegen de vijfde bijvoorbeeld. En Antwerpen heeft ook gewoon 2 keer niet gewonnen tegen de vijfde. Dus dat is gewoon... Eigenlijk zouden we zo moeten het kunnen winnen tegen Antwerpen. En dan de winnaar tussen Antwerpen en Gent. Spelen we tot 14 augustus. Inderdaad. Ja. Maar zo zou het wel het eerlijkste zijn. Dan gaan we daar zitten in die zetel. Ja, ik weet niet wat ik moet kiezen. De finale van het EK of de barragewedstrijd. Gent-Cercle. Het viel me echt op dat... Volgens mij is dit seizoen qua lengte echt het langste seizoen dat we al hebben gehad. Dat is wel vrij lang. Echt veel wedstrijden. Het zal niet een aantal matchen zijn, maar we zijn heel vroeg begonnen met de Conference League. Wij spelen tot 2 juni. Ik kan me niet inbeelden dat wij ooit tot juni hebben gevoetbald. Als wij die wedstrijd winnen tegen Genk, mogen wij weer zo vroeg beginnen. Hè? We hebben dan een goede maand en half congé. Maar de Champions League finale is 1 juni. Dat is toch zo traditioneel het einde van het seizoen? Ja, maar er zijn geen matchen meer naar ons. Dat is toch het geval? Ja, maar is dat 2 juni? Wij spelen 2 juni. Wij spelen de zondag en de Champions League finale is de zaterdag. Voilà. Ja. Wij zijn belangrijker dan de Champions League. Wij zijn het einde. Eigenlijk, weet je, zo wat de laatste wedstrijd van het seizoen zijn. Ik weet dus niet of dat ik... Als ik zo naar die Champions League finale ga kijken, en daarna moet ik gaan kijken naar Genk-Gent, had toch ook een serieuze... zijn. En we hebben dan ook een verradering ook, Verradering? Ja, op de avond van de Champions League. Sorry? Cedric, kom op, jongen. Weet je... Het is een verplichte vergadering. Maar ik heb die in de groepschat gedempt. Dus ja, maar je hebt zelf gezegd, ik ga komen. Had het gezegd. Je zei, ik kan niet kijken, maar ik kom wel even langs. Ah, bon. Okay. Ik weet niet welke drugs jij neemt, maar ik wil het ook. Het heet koffie en 4 uur slaap. Yeah.
Want mijn buur is een Brugge supporter. Waar woonde? We gaan straks hier mee. Nee. Het is de bomma van Maxime. Nog veel te beter. Wat doet hij in Gent? Trouwens, ook nog even over dat format dat ik zo zei van competitie is voor mij duurzaamheid en beker is moment. Mm-hmm. Ik ben wel voorstander, en ik weet Evert Winkelmans denk ik ook, of ik heb hem dat al sinds al in een podcast horen zeggen. Dus jij luistert andere voetbalpodcast, maar niet BUW? Ja. Dat is echt in de beker erg. Niet meer de eerste klasse ploegen beschermen en ze later pas inbrengen. Natuurlijk heb je dan het probleem met de kalender die nu al super lang is. Moeten eerste klasse ploegen nog meer matches spelen, dus ik moet daar iets op vinden. Maar dat is in mijn ogen super wijs om zo... Ja, ik weet niet, wie FC Zwevenzele tegen Gent te zien. En dat Zwevenzele dan wint, dat is dan zeer veel pech voor ons. Maar ik zou dat puur voetbal... Allez, zo symbolisch zou dat heel mooi zijn. Ja. Dat is ook eigen aan de beker, dat tegen lagere ploegen speelt. Mm. En nu speelt je acht seizoen één keer tegen de lagere ploeg. En dan vanaf de kwartfinale speel je alweer tegen Mechelen, tegen Kortrijk. En dat is ook zo. En puur financieel zou dat ook zeer goed zijn voor die lagere ploegen. Ja. Ook, omdat dat zijn avonden... In Duitsland, dan er in de halve finale was, een derde klasse zat zeker. In Engeland, de halve finale was ook Coventry. Ja, Coventry tegen United. Ze waren bijna door zelf, het was wel altijd. We willen dan wel zeggen tegen Archie Brown dat je niet moet gaan vieren, net als Anthony, als je doorgaat met penalties tegen Coventry. Dat was eigenlijk belachelijk. Ja. Maar dat zou zo meer iets zijn dan Orban, denk ik. Ik zei dat zo tijdens die viering, dat zou goed zijn, want vorig jaar hebben we ongeveer exact dezelfde viering gehad als... nu. Mm. En ik vond wel dat je merkte dat, en dat vind ik soms spijtig, we hebben niet zo, dat hadden we, maar dat hebben we nu niet meer of valt toch minder op zo, van die figuren die we volk zot, op een bepaalde manier opzwepen of een of ander lied zelf beginnen of die een micro pakken en niet gelijk de anderen zo'n achterlijk lied beginnen zingen. Maar, wel van. Ja, maar ik pijs dat na van het stadion niet zou verstaan. Maar hoe is het eigenlijk met die in Lyon? Want ik heb het gevoel dat hij iets meer... Hij zit goed op de bank. Ja, hij komt zelf niet meer van de bank tegenwoordig. Dat is Fofana wel, hè. Ja, maar is goed bezig. Ja, dankzij Fofana eigenlijk die penalty gekregen en daardoor is Lyon in Europa. Als je als Orban zijnde bij Lyon aankomt en degene die daarvoor is, thuis Lacazette, dan mocht hij eigenlijk al vergeten dat hij zelf nog een keer in de baas gaat staan. En hij heeft zelf nog kansen gehad. Maar ja, als Lacazette tegen voor je is, wordt het heel, heel moeilijk. Ik denk ook dat... Allee, Fofana zijnde, die heeft nu dat interview wel gehad in het weekend met... Wat was daar? 11 of dozen? Dozen. Maar... Dozen. Lyon... Allee, hij doet het daar goed, hè, maar dat is toch ook niet de optimale keuze geweest als je ziet dat dan hij wordt gehaald. En daarna, denk ik, wordt Benrahma gehaald, die nu ook altijd start. En hij valt altijd in. Maar hij is wel echt altijd belangrijk als zijn. Benrahma... Dus daarom dat ik zeg dat hij het goed doet, hè, maar allee, bijvoorbeeld, en dat kan ook een gefaseerde evolutie zijn, dat daar een plan achter zit. Hè, en dan moet ik mijn muil houden nu. Maar op dit moment lijkt het toch dat dat niet zo is. En zijn er misschien betere ploegen geweest. Maar hij zit ook in de voorselectie, blijkbaar, van België. Maar ik denk niet dat hij mee aan, want zijn er veel die op die positie zitten. En ook vergelijkbare profielen die toch iets hoger spelen. Al ook is het is wel vaste speler bij de belofte, zeker, van België. Ja. Weet je met wie dat we geen vergelijkbaar profiel hebben in België? Hans van Aak? Nee. Echt zwijt. Jij ging iets zeggen, denk ik. Echt buit zwijt. Of iemand ging iets zeggen over Lyon? Ik ging gewoon zeggen dat Benrahma wel gehuurd is. Ja. Normaal zien. Ik denk wel, als je ziet hoe dat Van Aanen ontwikkeld heeft dit seizoen... Dat hij volgend jaar wel basis speelt. Misschien niet direct basis, maar wel een... Toch meer. Meer zoals minuten krijgen dan dit seizoen. En ik denk wel... Allee, qua Lyon, dat is wel echt een van de allergrootste ploegen in Frankrijk. Ja. En ik denk wel ook als en je zeker naar daar, volgend jaar, als Mbappé weg is bij PSG. Als je naar daar de stap maakt, dat je wel weet dat je de komende jaren bij een topclub gaat spelen en dat je wel veel Europees zult spelen. Ja, sowieso. En eventueel mede voor de prijzen. Dus ik snap wel dat hij die stap heeft gemaakt. Mm-hmm. Zeker als je een beetje bij Gent zit dat niet heel goed bezig is de laatste jaren, snap ik dat hij dat doet. Natuurlijk, op het moment dat hij verkocht had, was wel goed bezig. Dat is wel. Ja. En we konden ook gewoon nooit weigeren. Dat konden we wel. Maar door naar de volgende vraag. Of het volgende... Woord. De volgende woorden. Een zin dus. Gent volgend seizoen. Los kampioen! Laten we ietsje voorzichtiger zijn. Nu zit je 50% van de luisteraars al vaak. Maar ik heb dus eens
gekeken hoe het zit met de contracten van spelers. Zijs. En los daarvan dat er heel veel binnen de structuur van onze club en dan nog eens de trainer verandert, zei Arne tegen mij, of ik tegen hem, na 6 pintjes, ja, het gaat wel veel veranderen volgend jaar. En dat zal waarschijnlijk zo zijn. Dan heb ik dat dus opgezocht. Want er zijn 5 spelers wiens contract in 2024, dus eind deze maand, aflopen. Zijn Nardi, De Schrevel, Mokio reken ik daarbij, Agbor en De Poitre. Ja. Ik denk dat enkel daar... 3 daarvan. Nardi misschien verlengd worden? Ja, nee. De rest. Mokio is dan ook zijn situatie op zich. Maar De Schrevel, Agbor. De Schrevel zou ik wel graag hebben dat ze verlengen. Want dat is wel toch wel. Dat gaat niet gebeuren. Ik denk niet dat dat gaat gebeuren, eerlijk gezegd. Je zit dan met Ik zou Fortuin dan in de plaats wegdoen en De Schrevel houden. Oké, maar dat heeft. Maar dat zijn zo van die spelers die dat bij Jong Gent wel goed spelen. Maar die zouden nooit bij Gent in de eerste ploeg komen. Wie is de eerste doelman bij Jong Gent? De Schrevel. De Schrevel. Maar ik had dat ook bij... Van Houter. Rune van den Berg is... Nee, wie is er naar Lokeren? Van Houter. Van Houter. Ja. Toen ik dat zag, dacht ik... Allee, Ju, gaan laten ze die gaan. Ja. Maar langs de andere kant, die is al 2021. Ja, en die is echt niet geen pottenbreker. Die gaan nooit tot de eerste ploeg van Gent raken. En dat vind ik een beetje hetzelfde met De Schrevel en met zo'n speler als Agbor. Dat is allemaal leuk, dat is eigen jeugd, die zijn jong, zit die graag spelen. Want Ochtans Agbor, was toch allee, beloftevol. Maar die is ook niet meer van de jongste, hè. Die is al 22. Hij is inderdaad al iets ouder. Dus dat zijn ook spelers, die zouden wel al meer moeten doorgebroken zijn om wel echt nog tot in de avond te komen. Wie zouden we op de bank zetten, moesten we hem laten spelen? Dat ook al. Ja. In de januari maand ook wel een foutje gemaakt, ik herinner daar tegen Mechelen. Ja, dat hij thuis. Maakt. Maar dus, ja, die, als we die niet verlengen, zijn die gewoon uit de kerk. Maar ik vind naar die, Gent gaan waarschijnlijk verlengen, gewoon puur omdat Gent zo'n club is die geblesseerde spelen. Alhoewel, misschien onder Baro niet. Je hebt nu naar die, Roef, Schmidt. Dat is Roef wou al weg in de winter, dus die gaat in de zomer gewoon weggaan. Okay, en dat weten we dat ook is, allemaal. Wacht, dat is dus het volgende dat ik zei, of heb opgezocht. Er zijn 6 spelers met een contract... Dat loopt tot 2025. Dus in mijn opinie is het daar het idee, of moet de club zich afvragen, willen we die verlengen of willen we die verkopen? Want spelers mogen altijd een half jaar voordat een contract afloopt al praten met clubs. Dan heb je het risico dat je ze voor niets kwijtraakt. Die spelers zijn Roef, Fortin, Torunariga, Samwaze, Hong, Hulseger en dan... Kums eigenlijk ook, maar dat is een ander verhaal. Ja. Maar ja, Hong verbaast me. Had hij maar zo'n kort contract? Ja. Is al... en, ja, dat zijn dus wel... 3 jaar contract. Als ik die namen afloop, zie ik die... Vertrekken. En bij Hong vind ik dat spijtigst van alles, Samwaze ook wel. Maar ik zou niet verschieten, moest ik morgen lezen, dan die voor zoveel naar een bepaalde club zijn gegaan. En ik denk ook wel dat dat logische transfers zouden zijn. Zeker Jordan en Hong, vind ik. Ja, bijvoorbeeld, het doet mij pijn in het hart, maar ik denk dat ik de laatste keer Jordan heb zien spelen voor Gent. Leeds is wel niet gepromoveerd, dus die extra zakgeld hebben zij nu niet. Inderdaad. Hoffenheim was ook wel geïnteresseerd. Maar denk ook dat hij het wel wat heeft gezien binnen Gent. Oké, ik heb hier altijd de loftrompet. Maar hij had wel gezegd in de krant dat hij wou blijven en dat hij niet per se weg wilde gaan. Ja, maar bijna elk speler zegt dat gewoon om zijn... Dat is een antwoord waarmee je al je opties openhoudt. Een politiek correct antwoord. Mm-hmm. Maar ik denk niet dat hij Hoffenheim zou doen, want dat is wel een stap laag, want je hebt geen Europees voetbal. Hè. Maar ja, hij is wel zelf... Hoffenheim is... Allee, dat is wel een G5-competitie. Ik denk dat move naar een G5-competitie is voor mij niet per se een stap Ik denk dat dat wel... Je ziet dat toch heel vaak, dat spelers naar hun eigen land teruggaan en dan zo naar een middenmotor kunnen noemen om dan later de stap te maken. Ja. Kijk naar Dorsch, die heeft dat ook gedaan. Dat is die speelde bij Gent, die was bij de beste spelers van Gent, maar dan gaat hij naar Augsburg om dan toch misschien te hopen om nog die stap hoger te maken. Dat is sowieso meer met heel veel in Duitsland dan in België. En ook met heel veel Franse spelers had hij dat allemaal hebben gedaan. Die moesten dan toch terug naar de Franse competitie en dan denken ze van, allee, zijn er niet zoveel meer dan ons, maar dat is gewoon... Dat is in haar eigen competitie en dan hopen die dat die wordt oppikt door zo wat topclubs in Frankrijk. Ja, dat is waar, dat is waar. En ik zou dat dus echt niet wel verschieten, moest Torunariga dat nu doen. Gewoon terug naar Duitsland gaan en dan hopen dat die... Hoffenheim, ook een kleine note voor de mensen die dat niet weten, maar het is dankzij Hoffenheim dat Bayern dit seizoen op de 3e plaats is geëindigd, want ze hebben nog gewonnen 4
2-2? Of? Ja, 4-2 inderdaad. Ja. Tegen Bayern. Alsnog 2 of 3 goals, Kramaric. Ja. En daardoor is Stuttgart met bijvoorbeeld Dennis Undaf tweede. Waar dan Gent ook eens tegen gewonnen. Hè? Op de allereerste match in Nederland. De allereerste match, inderdaad. Tegen Rudiger. Maar ja. Dus Torunariga, Sam Waes hebben we daarnet een beetje besproken dat hij ook zou kunnen gaan. Hong, denk ik, dat een speler is dat Gent wel echt wil houden, maar dat die misschien gewoon onmogelijk te goed is. Worden. Die kan wel een keer veel haalt, een hoge bot binnen. Voilà. Ja. En Huelsager is, dat weet je inderdaad niet, wil de club, die, allee, de nieuwe trainer dan, wil hem houden, houden wil die spelen, niet houden. Ja. Dus dat, die kunnen allemaal vertrekken. Dan heb je 4 spelers die in mijn ogen zodanig goed presteren, of allee, alleszins goed in de markt liggen, waardoor dat ze zouden kunnen vertrekken, namelijk Watanabe. Brown is, of dat terecht is of niet, hebben we het er net ook over gehad, maar die kan ook vertrekken. Gandelman heeft ook zeer goed gespeeld. En Tissou Dali wil misschien ook eens andere oorden opzoeken. En als je die wilt verkopen, die heeft een contract tot 2026. Maar ik zou er niet van verschieten als die eens wil vertrekken. Ja. Ik zou Tariq eigenlijk sowieso wegdoen. Als je daar gewoon zelf een bod... Want hij wordt... Ik denk, hoe oud is hij nu? 27? Nee, veel ouder. Is denk ik net 12 of net niet 30, denk ik. Er zal al een 3 voor Ik denk dan dat het wel tijd is als we daar nog iets van... Klopt. Ik denk dat nu alles of niks gaat zijn. Ofwel verkopen en krijgen we er iets voor, ofwel... Daarom, ik heb het gevoel dat... Ik ga de transferperiode, bijvoorbeeld ook in onze groepschat, ik ga niks commenten op transfers, want de balans gaat echt pas op het einde gemaakt worden, want er gaan denk ik heel veel transfers gebeuren. En als daar een plan achter zit... En niet gelijk onze duivenkot van vroeger, dan is dat oké, hè. Maar ik vraag me nu ook af of dat er zo'n bataljon IJslanders gaat binnenkomen door dat Vidarsson. Het is natuurlijk wel, als zijn allereerste transfer Gudjonsson is... En de geruchten, het valt erop dat heel veel zo Scandinavië en zo is. Hè. Maar dat is wel goed, hè, want dat is wel de talentenpool tegenwoordig, hè, de Scandinavische ploeg. Met overal wel talentenpools. Ja. Vooral Scandinavië. Benito Raman is fan van een andere pool. Maar godverdomme. Maar, dan heb je ook nog... Zijn er twee spelers waarvan ik eigenlijk heb... Die gaan niet weg. Maar ik heb dat dus met heel onze selectie, maar met 2 à 3 spelers. Mm. Bijvoorbeeld De Saar, omdat hij net verlengd heeft. En Sonko, omdat we daar zoveel hebben geïnvesteerd. Mm. Ja. En Sjoerdé waarschijnlijk en Jokota. Ook Jokota. Ja, maar die Gambor. Laga. Oké, maar zijn dat spelers die, bijvoorbeeld die laatste 2, als die vertrekken, ga je hart daarvan breken? Ja. Ach, joh, die mag niet weggaan, hoor. Oké, dan hebben we daar een andere mening over, maar... Wow, dit is nog iets... Kun je, ik zie volgens mij komt er wel meer... Hij is echt een goede voetballer, hoor. Ik denk dat Laga... Het zou toen nog kunnen dat hij gewoon in Dunkerque blijft. Ik denk niet dat Dunkerque hem kan betalen, hoor. Ik weet het niet. Jij bent financieel expert van Dunkerque. Ja. Toevallig wel. Wat nu? Ja, want Annabé was er ook afgegaan. Maar, gewoon maar om aan te tonen dat er... Bijvoorbeeld, en de spelers waar ik het dan niet over heb gehad... ik zal ze nu oproepen. Wederom, als die vertrekken, ga je niet verschieten. Dus, Schmidt, Kandus, Mitrovic, Gambor, Nourio, Fadiga... Gerkens, Fernandes Pardo, we weten daar al interesse voor, omdat hij zeer goede play-offs heeft gehad, zoals je zei voor de aflevering. Mijn Gent volgend seizoen wou ik gewoon benoemen. Dat verschiet niet als je morgen ineens ziet dat er 6 spelers weg zijn en 3 nieuwe zijn gekomen ofzo. En ik denk ook de combinatie van dit en een nieuwe coach... En nieuwe structuur. Ja, alles nieuwe dat een beetje gaat veranderen. Een nieuw recept zijn. Denk ik dat er inderdaad heel veel kan veranderen. En wat hij dan misschien zegt, is misschien wel juist om niet te rap te oordelen op het binnenkomen van transfernieuws, maar wel echt het in zijn totaal te kijken. Dat wel iets belangrijk is om mee te nemen voor iedereen. Ik zeg het gewoon zodat ik niet op een dag opsta en dan zo een boek van 6 blokken zie in de messenger van zo... Niels. Zo. Ja, maar ik vind dat. Het is allemaal waar, Niels. Maar het is veel leeswerk. Ik wil gewoon een half Sint-Truiden leegkopen naar mijn content. Daar gaan niet mee gaan, denk ik. Weet, Smet zijn afkoopclausule is 2 miljoen en de Lor zijn afkoopclausule is 3 miljoen. Maar als ik Smet ben, ik weet ook niet of dat ik... Het zal Gent of Anderlecht worden.
Ja, eigenlijk van, ik zou het minst naar Genk gaan van die drie. Nee, ja, maar Genk gaat het denk ik niet doen. Als Flick daar coach wordt? Dus ja, dat is waar. Vandaag stond in de krant, Smets en Steukers hebben die link. Genk wil die, zo kunnen ze komen alle twee van daar ook. Hè. Sommige spelers gaan graag terug, sommige spelers gaan niet graag terug. Vroeg mij dat ook af, dus STVV speelt zijn laatste wedstrijd van het seizoen. Je ziet dat er zo een paar spelers een foto nemen met de fans van hen. Nee. En ik vroeg me af met welk gevoel zitten die daar, want die lezen ook in die krant dat de coach die u zo'n mooi seizoen heeft gegeven, naar uw rivaal gaat. Binnen de spelersgroep of binnen de supporters? Binnen de supporters. Ja, ik weet niet of er een fanpodcast van STVV bestaat. Ja, Bink. Bink. Ja. Ik ga het opschrijven. Ik zal eens een mailtje sturen. We staan daarmee in contact via Instagram. Dus je kunt ze altijd insturen. Leuk. Nee, ik denk wel dat dat inderdaad heel pijnlijk is. Ook wel, het zag er wel nog even naar uit dat ze misschien zelf pleurvindingen halen. En dan zo toch wel een beetje hopen op Europees. Dat is toch wel dat, waar dat op hoopt als je zo'n goed seizoen speelt. En uiteindelijk nu heb je toch wel misschien... Play-off 2 was toch wel een beetje een teleurstelling. Allee, ze hebben het niet echt lang genoeg spannend kunnen maken, denk ik. Het is tamelijk snel beslist geweest. Ik denk dat dat wel jammer is voor zo'n ploeg. Dat zij misschien toch nog de hoop van het ons een beetje moeilijk te maken, waar wij dan uit een dip kwamen of zo. Dus uiteindelijk is hun seizoen nog op een negatieve noot geëindigd. En dan nu zeker, maar dat ze weten dat hun beste spelers eigenlijk gaan vertrekken. Hun coach gaat weg zijn. Dus ik denk ook dat volgend jaar Sint-Truiden niet Sint-Truiden van dit jaar zal zijn. Ja, dat was wat typisch bij zo'n Belgische pact middenmoten. Ja, we zijn dan de overkoopcompetitie. Ja, dus. Dat zijn iedere keer goed seizoen met goede spelers, dan die worden direct verkocht natuurlijk. Kunnen volgend jaar zo maar degraderen dan. Dat is echt al vaak gebeurd. Fink had voor mij... Ik had Franke achtte ik nooit mogelijk, omdat hij op dat moment bij Genk zat. En dan had ik bijvoorbeeld veel liever Fink gehad dan... Of Fink stond van boven op mijn... lijst, omdat hij gewoon werkt met eigen jeugd en dat lokaal verhaal schrijft en alleen maar positieve dingen over gelezen of gezien. Dat voetbal was echt... Van al de matchen dit seizoen ben ik het... Of vond ik het leukst als Sint-Truiden kwam of Genk of zulke ploegen die willen voetballen. En, dus pet je af aan het seizoen van Sint-Truiden. Ja. Ik zei het gisteren tegen Seba... Van op de Discord en onder andere van Messenger op, zei ik tegen hem van... eigenlijk wil ik nu dat Matthijs Smet scoort en zie hoe dat hij viert. Dat is interessant geweest. Ja, vieren van mij. Allee, maar stel je voor dat hij zo, gewoon zo, maar ja, zo niets doet. Dat we zijn wel... niet allemaal matsen, tuurlijk, hè. Tuurlijk. Ja. Maar bon, ik weet niet of er nog iets gezegd moet worden over Gent volgend seizoen. Gewoon hopen dat we niet zo in gigantische dip terechtkomen. Maar ik wil misschien wel nog... Hein, ronde 3, dan het seizoen daarop. Ik denk, vorige aflevering zei dat het een nieuwe pagina was, een nieuw hoofdstuk in onze... Ik denk dat het een nieuw boek is in onze clubsgeschiedenis. Maar ja, hij leest geen boeken dus. Ik lees wel boeken. Ja, oké. Okay. Pardon? Waarom zou ik geen boeken lezen? Nu moet ik iets bedenken. Waarom? Iemand die een half uur geleden zegt, ik ga nu naar buiten lopen en uw kop op de borduur smijten, die zet ik nu niet per se in een bibliotheek. Maar ik zit ook niet in een bibliotheek, ik zit thuis te lezen. Ja. Ik luister naar Audible. Nee. Oké, we zullen overgaan naar de quizvraag. Of eerst de wie is wat? Kies maar. Praat niet meteen nu. Oké. Nu maar de quizvraag. De quizvraag. Oké. Moest jij Ivo niet hebben, eigenlijk? Sorry? Moest jij Ivo niet nog hebben? Nee, maar het is... we zullen het... Ja, ik ging eigenlijk lachen met Ivo, maar het is misschien... Een beetje erg. Nee, het is... Allee, we zullen het voor de mensen, doen. Ivo is Union supporter. Oh. Dat is een beetje grappig dat ze voor 3 jaar op rij choken. Ja, ik wel. Ja. Maar ik denk dat zij daar eigenlijk minder om caren dan dat wij ze de denken. Hebben. Die hebben na de match wel bestopt. Voilà, ja, inderdaad. Ik zag dat en ik dacht echt... Maar ze hebben wel nog de beker gevierd. Ja. Al. Ja, dat is wel zeer goed dan die inderdaad. Allee, die prijs. Quiz. Maar dus, de vraag draait rond de Jean-Claude Bouvy trofee. Ja, juist. Misschien eerst iets. Ze hebben allemaal eens dat de Saar het was is geworden. Het was exact mijn pronostiek. Ja, tuurlijk. Oververdiend. Ja. Ja, en mij ook. Juist Cummins 3 vond ik misschien een beetje raar, maar... Ja. Maar nee, ik had wel... Eerste seizoenshelft... Ik had het gevoel ook dat Cummins wel het luidste applaus kreeg bij de hulde achteraf. Ja, dat is misschien wel een van de grootste legends van allemaal. Ik vond ook. Die mogen ze een afscheid geven, zoals de Poitre en ja, Heijn hebben gekregen. Tuurlijk. En voor één keer, want we hebben het vaak al gezegd hier op de podcast, dat we vinden dat Gent niet subliem is in het afscheid nemen van spelers, was het deze keer wel zeker in orde, dus...
Dikke goed gedaan, Tom. Maar, dus de Jean-Claude Bovy trofee. Eerste vraagje, weten wij eigenlijk wie Jean-Claude Bovy is? Oh, dat is ja, een beetje geschiedenis van de club. Ik weet wel dat een ex-speler is van Gent. Maar... Moet ik het jaartal opnoemen? Want ik weet, het was in het jaar 1964. Nee, ik weet het echt niet. Okay, ik vind het wel een beetje tof om die geschiedenis te weten, dus ik heb dat gewoon even opgezocht. Die is op een bepaald moment van Anderlecht naar Gent gegaan. Hij had de landstitel gewonnen in 1981 met Anderlecht, dan naar hier. En dus, ik ga nu ook gewoon maar voorlezen van Wikipedia, maar aangezien jullie allemaal geen lezers zijn, zal ik het voorlezen. Oh, oh, oh. Jij beledigt ons echt minuut achter minuut. Wat je ook zien, dat zijn niet vergeten. Dus de Congolese Belg werd een publiekslieveling en Gent groeide in die dagen uit tot een subtopper. In zijn eerste seizoen eindigde Bovy met de Buffalo's op de derde plaats, net onder Standaard en Anderlecht. Een jaar later mocht hij met Gent in de UEFA Cup aantreden en belandde zijn team op de vierde plaats in de competitie. In 1984 won Gent de beker. In de finale werd Standaard na verlengingen met 2-0 verslagen. Dus ik wist niet dat hij gelinkt werd aan die bekerwinst. Maar... Op 25 januari 1986 botste Bovy op de weg van Aalst naar Gent met zijn auto tegen een boom en werd hij in kritieke toestand in het ziekenhuis opgenomen. Hij overleed op 5 februari 1986 aan zijn verwondingen, na anderhalve week in een coma te hebben gelegen. En het is te zijner nagedachtenis dat de supporters van AA Gent ieder jaar die trofee uitreiken. Als herinnering aan hem. Dus ik vond dat een tragisch, maar mooi verhaal, dat ik toch even wou benoemen. Dat gezegd zijnde, de quizvraag. We gaan chronologisch terug in de tijd. Benoem de Jean-Claude Bovy winnaars van de Planet Group / Gelamco Arena. Okay. Dus we gaan terug. Dus dit seizoen was het de Saar. Ja. Vorig, vorig jaar was het... Welke zijn al? Ja, makker teamwork van een aantal. Ik denk Sven Kums, toch? Maar zei dat niet? Nee. Wat? Ik ging zeggen dat. Of is het jaar ervoor? Ik weet niet hoe dat Castromontes één heeft gewonnen. Maar dat was het jaar ervoor. Ja. Vorig jaar was het Kuipers. Het was inderdaad Kuipers. Kuipers, ja. Maar ja, ik zal telkens een beetje context geven bij het seizoen. Ja. Want anders is het echt gewoon gokken. Maar dus vorig jaar was het inderdaad Kuipers. Just. Het seizoen dat we de beker wonnen, was het... Niet Castromontes, nee, dat was maar iemand anders. Castromontes was in zijn eerste jaar, dat bij ons zat. Ik zeg niet dat dat jaar is, maar Evali is er nu ook sowieso in gewonnen? Nee. Dat weet ik niet. En Castromontes heeft er inderdaad in gewonnen, maar het was niet in het eerste jaar dat hij bij ons zat. Het was het tweede jaar dat hij bij ons zat. Okay. Dus het was het derde jaar. Bekerfinale, dat seizoen. Hein, ons spitse duo, is op dat moment... Tissoudali en... Ja, je hebt het. Ah, Tissoudali. Het is inderdaad Tissoudali. Ah, dus ook gewonnen. Kuipers, Tissoudali, Castromontes dan. Daarvoor, ja. Dat is in het seizoen... 2018-19? Nee, 2021. Dus het seizoen dat we beginnen met Jas Torop, maar die heel snel ontslagen wordt. En dat we dan de tweede langzittende Roemeen van Gent... als trainer hebben. Dat zegt veel over de Roemenen die we hebben gehad als trainer. Dat niet. Daarvoor is namelijk Krednic, die heeft nog langer bij ons gezeten. Maar dus, Kuipers, Tissoudali, Castromontes. Dan het ruitseizoen van Torop. Ja. Dat zal wel David geweest zijn. David, ja. Inderdaad. Daarvoor het seizoen met Torop met de bekerfinale. Centrale verdediger. Deel van een Gigo. Onafscheidelijk duo. Bron of Gigo, ja. Ik denk Gigo. Het is Bron. Oh. Want het jaar daarvoor, namelijk het jaar met Yves Van Dragen, wint het andere deel. Zigo. Voilà. Ik denk dat ik ook wel de volgende weet over degene daarvoor. 2016, 2017 is het Hein van Haasbroek seizoen waar we op Wembley gaan. Ja. Ik weet ook dat Kalinic niet voor. Het is inderdaad Kalinic. Daarvoor is het het Champions League seizoen 15-16. Een legende die heel vaak vergeten wordt. Azari. Azari. Is hij dan gewonnen? Ja. Man. En het kampioenenjaar is speler van het seizoen. Sven Kums. Sorry? Hij speelde niet in de kampioenenmatch. Benito Raman. Nee.
die speelde. Want die verving bepaalt iemand. Die verving inderdaad de Poitre. Maar en dus dan Sven Kums heeft wel gewoon schoen gewonnen, maar geen Jean-Claude Bouvy. Ja, klopt. Dus heeft nog nooit de Jean-Claude Bouvy trofee gewonnen. Kun je hem eigenlijk twee keer winnen? Of is dat zo'n ding dat hij maar één keer moet winnen? Ik vermoed dat hem meerdere keren kan winnen. Heb maar heeft Sven Kums want nooit gewonnen? Ik zie iemand die we liever collectief vergeten, ja, die hem twee jaar na elkaar gewonnen heeft. We weten al wie dat is. Die een keeper daar, of niet? De befaamde keeper. Ja. Van wie onze vriend daar een truitje had, toch? Ja, ik was daar de grote fan van ooit. Ja, het is weer. Ja, ik was een beetje. Ja. Inderdaad. Maar dus, we moeten nog één seizoen in de Gelamco. Het allereerste seizoen met Victor Fernandez, Mircea Radnič en Peter Ballet, die dan eindigt. We worden zevende in dat seizoen. De slechtste positie die we ooit in de Gelamco hebben gehaald. En dus dit seizoen evenaren eigenlijk. Maar het is een speler die onlangs op pensioen is gegaan. Bij het pittoreske Serrain. Ah, à Le Point. Ja, inderdaad. Oh, dus, is hij nog geen Lamco geweest? Die heeft echt zo'n stadionspeler in mijn hoofd. Ja. Like want ik weet bijvoorbeeld, de tweede thuismatch, zonder dan zo Stuttgart en weet ik veel wel meegerekend, is Gent-Lierse. Zo overwinning in de extra tijd. De allerlaatste goal komt van El Ghanassi, maar de eerste is een voorzet van El Ghanassi die Le Point dan devieert in doel. Maar dus, in volgorde, Le Point, De Poitre, Azare, Kalinic, Gigo, Bron, David, Castromontes, Tissou Dali, Kuipers en nu De Saar. Hey, ik schot als Van Kums dat nooit gewonnen heeft. Ik vind het wel allemaal mooie winnaars. Dat wel. Zijn ze spelers, dat je wel denkt. Ja. Ja. Maar okay. Ik had dat wel verwacht van Kums. Ja, maar ik heb het gevoel dat hij... Als die volgend jaar stopt en die is niet heel het seizoen geblesseerd, dat is dat hun. Tenzij als er wel echt zo één zot is. Als Sonko of zo. Als Pardo er 14 binnenlegt volgend seizoen. Inderdaad. Dan, dat ging nog verrassend vlot. Dus, wie is Watta? Ik heb er dus één voor jullie, één voor de fans. Die voor jullie is. Oké. Tip 1. Bij drie verschillende Belgische clubs heb ik meer dan 100 wedstrijden gespeeld. Bij twee van die clubs werkte ik nog na mijn carrière. Tip 2. Dat ik nu niet bij KV Mechelen zit, is opmerkelijk, want ik heb het wel voor Besnik Hazi. En tip 3. Net zoals Paul Onuachu kon ik deze buitenlandse club niet naar successen leiden. Goh, ik heb echt geen flauw idee. Fun fact, hij heeft ook de Jean-Claude Bouvy trofee ooit gewonnen. Ik dacht Bernd Thijs, maar ik kan niet de buitenlandse clubs van hem in mijn hoofd ophalen, dus ik denk het niet. Dus ja, stem wel eens. Nee, het is hem wel. Stem wel? Het is hem, inderdaad. Want Bernd Thijs, dus de drie verschillende Belgische clubs waar hij meer dan 100 wedstrijden heeft gespeeld zijn Genk, Standaar, Gent... Bij Gent, ik ging zo doen. Bij Gent is hij assistenttrainer geweest in de kampioenenjaren en daarna. Ook. En nu is hij dat bij Standaard. Ja. Dat ik nu niet bij KV Mechelen zit, is opmerkelijk, want ik heb het wel voor Besnik Hazi. Hij is daar assistenttrainer bij, of van geweest, bij Al Rayyad en Al Ahly in Saudi-Arabië. En dan, net zoals Paul Onuachu, kon ik deze buitenlandse club niet naar successen brengen. Bernd Thijs heeft voor Mönchengladbach gespeeld en heeft ook ooit in zijn leven 10 wedstrijden gespeeld voor Trabzonspor. Het was een diepe kataklysm. Echt niet. Trabzonspor heeft dit weekend 3-2 de bekerfinale verloren tegen Beşiktaş. Dus geen prijzen voor Trabzonspor. Ik wist niet dat hij bij Trabzonspor had gespeeld. Voilà. Dat weet je dat ook weer. Ja, okay. Kijk, bijvoorbeeld, om nu terug te komen op wat jij eerder zei, als, ik zeg nu maar iets, Samwaze naar Trabzonspor zou gaan. Ik had vanochtend ook niet gedacht dat ik die twee namen ging linken. Maar dat vind ik dan een ander verhaal dan bijvoorbeeld naar zo'n Italiaanse middenmotor gaan. Ja, dat is waar. Omdat dat een competitie is die niet G5 is. En dan denk ik, je kunt misschien in België blijven. Wie weet is het leven in Trabzonspor wel fantastisch. Maar is dat Istanbul? Geen idee. Mm-hmm.
Jij leest, misschien moet je een keer aardrijkskunde van Turkije opzoeken. Maar, dus... Jij leest ook, maar weet het blijkbaar niet. Dus misschien moet hij dat ook zien. Ja. Dus, volgende aflevering zijn we hier met de kaart van Turkije. Dat. En die moeten we niet raden. Hè. Ik heb dat trouwens, ben dat te weten gekomen. Iemand heeft mij dat verteld, die aan de Dampoort woont. Dat, en dat vind ik wel cool. Dat, dus je hebt Istanbul, dat is een deel Aziatisch, een deel Europees. Ja. Dat er rivalry komt, dat Galatasaray het Europese deel is en Fenerbahçe het Aziatische. Dat wist ik dus niet. En dat vind ik wel zeer cool. Allee, moet ik hier boeken lezen daarover? Kom op. Mopjes moeten leuk zijn, zeker. Ja. Dus, dan nu de Wie is wat dat? De laatste Wie is wat dat van het seizoen voor de fans. Dus, tip 1. Ik scoorde tijdens de playoffs van ons kampioenenjaar. 2. Na AA Gent won ik nog 4 prijzen, maar werd ik nooit meer kampioen. En tip 3. Ik ben geboren in een land dat niet meer bestaat. Ik denk dat ik wel weet welk land dat is, maar... Wie is ik heb niet wat meer voilà. Oké, kijk, dan hebben we nog 1 ding te doen. En dat is voorbeschouwen op de barragewedstrijd. Ja. Tegen Genk. Genk, ja. Gent. Wat verwachten we daarvan, jongens? Goh, kan ik hier gekeken naar... De Stadman. Naar de play-offs. Hij heeft echt zo'n cape nodig, eigenlijk. Hij is een grote S van Superman, maar dat was Stadman zo. Nee, dus Genk is laatste eigenlijk in play-off 1. Nee, voorlaatste. Voorlaatste, excuseer. Wacht, klopt dat wel? Het is echt goed dat Stadman... Ik heb waarschijnlijk... De verkeerde de cijfers van nog voor die match of zo. Stadman. Zijn we nu het laatste staan al sinds? Nee. Ah, wat klopt dat, 37 punten? Niet zeker? Of wel? Vrezen voor. Ik denk dat het inderdaad antwoord is. Bon, we gaan over naar Cedric. Cedric, wat verwacht jij van de wedstrijd? Ik had de cijfer van voor die match. Ja, oké. Okay. Goed bezig. Ja, nee. Ik denk dat, Genk nu wel te pakken is. Onder andere door de coachverandering. En toch wel een beetje de turbulentie binnen de club. Mm-hmm. Maar desondanks zijn er wel verschillende spelers die sowieso weggaan. Dus die zullen waarschijnlijk wel extra hun best doen om iets te geven nog. Denk aan Van der Voort en El Canoes. Karatsas is ook echt... Wat zeg je? Karatsas die is ook echt zeer goed. Ik weet niet of dat ze allemaal gaan spelen. Natuurlijk, echt een helder voetballer. Maar ik denk wel dat we ze kunnen pakken, maar dat we beter aan moeten spelen dan wat weekend. De helft al. Maar kun je... Sint-Truiden, die waren wel echt nog goed. Dus Genk heeft de laatste tijd wel echt niet veel om. Maar Genk speelt wel echt goed. Ja, dat wel, man. Gelijk tegen Anderlecht daar. Ja, op het einde werd het heel nipt. Ze waren echt heel goed aan het voetballen. Genk speelt altijd inderdaad voetbal. Dus op dat vlak zijn ze wel vergelijkbaar met Sint-Truiden. Maar hebben ze denk ik toch misschien nog iets meer kwaliteit dan. Ja. En ze waren super goed begonnen aan de play-offs ook. Er was even zelf sprake of dat ze zouden kunnen meedoen. Die kwaliteit loopt daar nog steeds rond. Hè? Ja, maar ik denk, met argumenten erbij dat de coach weg is, maar het is wel een eigen huis, dat ik eigenlijk dat 50-50 is, denk ik. Ja, ik denk wel dat wij in het voordeel zijn, omdat dat voor onze wedstrijd is, dat we wisten dat we die gingen spelen, maar dat we eigenlijk al hele play-offs naar uitkeken. Ja, dat is waar. En bij Genk is die match nu nog bijkomen op het laatste moment, want ze zijn eigenlijk aan de laatste speeldag als vierde begonnen. Ook waar. En als je nog, we moeten nog een extra match spelen. Waarschijnlijk een keer gehouden, dus ik denk ook wel, ik zeg niet dat dat bij Alsmus is, maar er zijn wel bepaalde spelers die misschien daar nu nog heel veel zin in hebben. Die hun vakantie hebben moeten annuleren. Ja, zij kunnen alleen maar verliezen. Dat is waar. Vanuit... Zij, en het is ook, de play-off 1 ploeg moeten winnen van de play-off 2 ploeg. En het is ook wel echt voor ons een beetje een revanche nog steeds voor wat er is gebeurd op speeldag 30. Ik neem Genk dan minder kwalijk Maar ik denk dat toch bij sommige spelers nog wel een beetje speelt. En ik denk wel dat we die kans moeten grijpen. Ik vind het wel mooi dat tegen Genk is. Ja, dat is waar. Ik denk wel als we nu gewoon wij wel Europees kunnen spelen en zij niet, is er wel zo van, kijk, jullie hebben het geprobeerd op de niet-propere manier, maar we zijn er toch nog geraakt. Dus ik denk wel dat wij misschien meer gemotiveerd zullen zijn. En iets meer klaar voor die match zijn ook. Ja. Dus ik denk wel dat we daar met voor zitten, maar ik denk wel dat we zeker niet mogen onderschatten inderdaad wat er allemaal rondloopt bij Genk. Ik denk dat die een heel goed voetballende ploeg hebben. Mm-hmm. En zoals Cedric zei, het was daar sprake van, misschien worden ze wel nog kampioen. Ja. Dus het is niet dat we hier zeker tegen de absolute verliezer of voorlaatste van play-off 1 spelen.
Ja, inderdaad. En dat we daar zeker moeten we opletten. Ja. Trouwens ook wel liever Genk dan Cercle. Ja, 100%. Oh, man, inderdaad. Tegen Cercle, niet tegen Genk, heb ik zo wel een goed gevoel bij. Kun je het weten of dat wint of niet. Maar tegen Cercle, we weten allemaal dat vaak niet goed afloopt. Moest ik voor elke korte pas dan die centrale verdedigers dit seizoen gegeven hem een shotje tequila pakken, ik zou zo nuchter zijn gelijk een non. dat is afschuwelijk. Ja. Dat is echt zot, hè, dat eigenlijk Cercle is ook niet echt de reputatie van zo'n grote ploeg te zijn of zo, maar nee. Toch, die spelen play-off 1. Ja, dat zijn de vierde Europees top, hè. Dat is echt een... Wat is de laatste keer dat Gent het tegen won heeft? Ja, kan me dat zelf niet herinneren. Ja. Ah, wel, Jean-Claude Bovy speelde nog. Dat is nu een jaar geleden of zo. Ja, dat is gelijk Charleroi toen een beetje naar de kampioen. Ik denk dat we wel allemaal in een cirkeltje rond Miron Muzlic moeten gaan staan om te horen wat de profeet te zeggen heeft. Want die zei ook dat de scheidsrechter een rol van betekenis ging spelen. Klopt wel echt. En ondanks dat ik denk dat het misschien wel de juiste beslissing was, heeft de scheidsrechter een rol van betekenis gespeeld. Ja. Dus we zien wat die man zegt. Kijk, pronostieke tijd. Jentel, uw laatste pronostiek. Nu. Ik ga zeggen... Goh, denk ik die laatste match gaan een keer echt een goede match zijn. 2-0. 2-0 voor Genk. 0-2, ja. Sorry. Excuseer. ik zeg 2-0 voor Genk. Goals, Bilal Elkanous. Want ik heb... Ja, het is oké, Cedric. Jentel, zeg u... Ik heb geen zin in Europees. Cedric, ik ga gewoon de micro muten. Goals van Fernandes Pardo... En, goh. Kijk, vroeger had ik Orban, kon ik altijd Orban. Kan om. Ja. Vergeet, nee. Ik ga zeggen. De Saar. Ja, wat voor klucht was dat ook zo met die. Zo, dus Tishoudari, de Saar, ja, die kunnen geen geel pakken. Of die mogen geel pakken, dat is toch. Dat gaat weg. Bij die finale, een ineens prank. Toch niet? Ja. Dat is wel pijnlijk, zo, want je hebt nu wel alle twee al twee matchen niet gespeeld. En met een match van daar ertussen. Dat is wel sowieso wel. Qua ritme en zo, ik denk wel dat ze nu misschien ook tegen Jong Henders zullen spelen. Qua matchritme, maar dat is wel echt heel ongelukkig. Yep. Dat zou sowieso. Allee, de staf zou dat sowieso wel in rekening genomen hebben. En misschien dan die verlofdag niet gegeven hebben. Of op een andere manier getraind hebben, of weet ik veel. Dat gezegd zijnde, de staf mag wel weten waar een toekomst ligt. Hij hamert daar soms op. Ja, dat is waar. Allee, dat kan ook dat dat intern al besproken is. Ja. Maar anders, Shami, communiceren. En zeg ook tegen Wouter Franken in een match 90 minuten of langer duurt. Maar 2-0, twee keer Elkanous, geen Europees voor Gent, feest. Hallo jongens, flow. Als ik het juist heb, vlieg uit BBB. Weg, views. ik zeg dan 2-3. Ik hoop op een misschien wel een beetje spektakelmatch. En ik zeg Pardo en twee keer Tishoudali. Ik zeg 1-3. Watanabe, Gandolman en De Poitre. Oh, dat zou mooi zijn. Ja. Maar, te spelen? Ja, zou De Poitre zo invallen? Gewoon zo... Ik weet niet, ja. Even zijn goed afzet, wat al had. Kun je... Het zijn zo 1-1 tot de minuten 80 en dan komt hij erop en winnen we nog meer. Okay. Ik moest trouwens de dag voor de wedstrijd werken in Barmiroir. Ja. En wie liep daar om 11 uur, 12 uur een wandeling te maken voorbij? Ik kwam niet binnen in het café. De Poitre. De Poitre, nee, inderdaad. De dus dat was wel... En man, dat is inderdaad echt een beer. Dat is een monster. Een monster. Inderdaad. Ik ga hem wel echt missen. Ja, sowieso. Gewoon hem als figuur. Gewoon, ja, is echt een icoon van de club. Zou hij stoppen? Of zou hij nog spelen? Ik denk dat hij wel gaat stoppen. Ja, voetbal in derde klasse bij FC Zwevenzelen. En dan Gent uit de beker. Ik denk dat hij echt gaat stoppen. Bruin uit de beker. Ik denk dat hij echt gaat stoppen. Ja, het zou kunnen. Dat kun je niet. Alles denk dat, ik denk dat hij zo iemand is die voetbalmoe is. Zo alles, die zo niks meer met voetbal gaat doen. Kan zijn. Ja, ik denk dat hij ook wel weet dat hij misschien niet al te veel meer kan bijbrengen of zo. Nochtans, die twee goals, die is dan daar. Ja. Of het is niet dan daar. Oké. Dan denk ik dat we alles hebben. Ah, mag ik nog reclame maken voor iets? Nee. Oké. Dus op 3 juni doe ik mijn stand-up hier in Gent. Yes. Dus als je wilt komen kijken, kun je een ticketje kopen.
of gewoon naar de Bar Miroir komen en daar op de avond zelf tickets kopen. Ik maak soms mopjes, dat valt misschien op, en dan doe ik dat op een avond. Ja, dus. We sturen de facturen van deze reclameseconde. Ja. Kijk, bedankt Jentel. En bedankt Cedric. Volgende week delen we boeken uit. En bedankt Zeppe. En bedankt jullie om te kijken en om te luisteren. En tot volgende week bij de laatste BBB. Yes. Salutjes. Yo. Yo.